Mijn persoonlijke boodschap is dat we niet bang voor elkaar moeten zijn. Dat we het gesprek met elkaar moeten blijven aangaan. Dat is voor mij de kern. Dat we niet bevreesd zijn om ook de andersheid van de ander te kunnen benoemen. Mm-hmm. En dat die andersheid helemaal niet iets engs hoeft te zijn.